Maar Harry Hossebos. Oh, wat sneu. Nou al geen zin meer in. Boterbreien en green het sies. Welkom bij de eerste podcast in het Fries. En Harry en Renny vertellen over verschillende onderwerpen. Welkom in Stroopmoes, de podcast. Welkom bij een aflevering van Stroopmoes, de podcast. aflevering 4. Ja. En dit keer mij, Renny en Harry. We Ja. hadden even geen gast deze keer. Vorige week wel. Was er ook nog een op terugblikken? Hoe het weer met onze grote vriend Karp Omstra. Ja, ik vond het best wel chaos. Ik vond het echt... Wie is ik vol ontwet? ja, zeker. Nee, ik wie de host. Ik weet niet dat je hem dat dus terug hier, maar Ik dacht Kar wie de host. ja, dat wie wel dat wie te merken inderdaad. Ik wie officieel de host, maar dat wie ik dus eigenlijk achteraf toch net. Dus ik wie eigenlijk gewoon helemaal net de host. Maar ik hoop dat je hem genoten hebt van die aflevering, want wie vonden het wel heel gezellig hier. En ik denk dat we nog wel ready binnen voor de volgende aflevering. Yes. En we hadden de kritiek van de vorige afleveringen meenam. Ja. Aflevering 1, zoals je weet, wie chaotisch. Heel goud. Aflevering 2 Better. hebben we beter dingen, maar misschien krijg ik wat te lange verhaal. Ja. Aflevering 3 wie je mij een gast, dus dat wie ik even prutsen. Ja. Mijn gastenbieden hadden we natuurlijk ook een beetje uitvoeren hoe het al werkt. Ik van me zei precies wat toen zei. Dus. Maar goed, dat ben je nou met z'n beiden. Ja. Oud en vertrouwd. Ja. En deze aflevering gaat het over de winterdip. Ja, waarschijnlijk iets wat meer mensen met mij te halen zouden denken. Of wat we al je shirren om je zinnen. Want heel veel liet het net echt merken, denk ik. Mhm. Maar goed, wie zal het nou in bespreekbaarheid zijn? Want dat is eigenlijk ergens wel een taboe of zo, denk ik. Er werd net op praat van uit schaamt of zo. Hoe is het? Maar mij gaat het goed. Ja, precies. Dat zei iedereen ook. Ja. Maar het is net zo. Ja, best. Maar die? Ja, best. Ja, nou mooi. Drok. Ja, ja. Maar ja, had ik nog, hoe komen we op dit antwoord? Of op dit onderwerp? Nou, een hele trouwe fan van u. Een vriendin van mij, Rikst. Die hier u even wat feedback doen. Heel dankbaar ben we daarvoor. Mhm. En die hier even u wat onderwerpen tasmieten. Waar wie het misschien wel hakken, wat haar wel interessant lieken. En daar hebben we deze uitpikt. Of nou ja, we hadden er eigenlijk een beetje zijn eigen draai om doen. Want zie hier Mentale gezondheid. Ja, maar ik winterdip toch? Ja, ik weet het niet meer precies. Nou ja, boeien. Maar Het is winterdip. Ja, Het is ja, we hadden toen winterdip. Ja. En nou ja, zoals ik al zei, er zijn waarschijnlijk heel veel mensen die er les van hebben. Wat wil je net weten? En daarom maakt ze het nou bespreekbaar, omdat het toch ergens wel een taboe is. Maar voor we beginnen wil ik nog even een speciaal persoon even uitlichten. Namelijk Jacob Jager. Oh, De bedenker van onze jingle. jingle. Tin, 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 tin. Nou, je kent hem misschien wel. Misschien net. Je kan hem vinden op Soundcloud. En dan heet er Okai. Oftewel Jacob Jager. Dus door dat even. Maar dat ik even spellen? Oké. B-O-K-A-J. En als het heel goed opblijft, is het zijn naam achterstevoren. Oh, ja, een goeie. We hadden dus, ik merkt in de vorige feedback, dat we Jipper op dingen in moesten gaan. Dat zei Card bijvoorbeeld ik al. Ja. Alleen we moeten nog even uitvoeren hoe we Jipper op iets kunnen teruggaan, zonder dat we daar een heel verhaal van meten. Ja. Dus dat is even uitvoeren. Maar er is nog even een ding waar we op terugkomen, want de begangenster bedankt daarvoor trouwens. Harry Hossebos. Ik kan een beetje spijt van mijn acties. Ja, maar dit is toch leuk? Ja, het is ook enig. Het is gewoon even een grappig dingetje. Harry werd nou namelijk al herkend door sommige mensen in de kroeg. En wie wien laatst net op een feestje. En wie wachten boeten op een taxi en ik stiep boeten met Harry. En toen hadden we jongens zeiden, jongens, we gaan melden, we gaan om een tas die Hossebos. Nou ja, dat is wel wat de bedoeling is met die video. Ja.
Hij me nog net zo'n dan even op Facebook van Café Prins. Of op Instagram. Ja, echt superleuk filmpje. Ja. Even een keer wat alles. Machtig. Krijg wat. En bestel je een Hassebos. Ja. No spawn trouwens. Maar ja, het had gewoon reden. Maar de code Harry Hossebos. Nee, no spawn. Niks, dat is gewoon toevallig. Ja, dus neem je geen Harry Hassebos trouwens. Nee. Want dat vind ik net zo leuk. Die lal er nou wel aan. Ik had het zelf een beetje de wereld ingebracht. En Reni had het vals in Taxi Rudy verteld. En die had het net mis zijn. Die had het zelf inmaken van mij. En nu ben ik Harry Hassebos. Ja. Ja, super. Hilarisch. Machtig. Ja. Dan gaan we even gauw terug naar onze allereerste vraag van deze onderwerp. Deze onderwerp. Ik vind de zomer leuker dan de winter. Reni. Ja en nee. Nou, duidelijk. Dan gaan we naar de volgende. Nee, ik vind de simmer heel erg leuk. Ik hou van de simmer. Echt. Ik hou van de zinnen. Ik hou van het strand. Ik hou van zwemmen. Ik hou van alles wat mijn simmer te meidsen had. Maar ik hou eigenlijk ergens echt wel weer van de winter. Van knus samen op de bank lezen. Onder een kleedje. Filmpje. Snieën. Kriest. Vind ik al heel leuk. Dat had net altijd zo best, mag ik zeggen. Want ik haal wel degelijk les van winterdip. Gelukkig nog net meer. Ik klap je het even aan. Oh, ik denk die is die. Oké. Je zit meer achter. Wil je daar nou al over vertellen? Nou, vertel doe eens maar wat toevies van winter en simmer. Nou, de simmer. Of summer. Maakt het niks. Iets rustiger vind je deze summer. Ja, klopt. Ik vind de summer super. Machtig. Kwarte broeken waar hou ik wel van. Maar ik hou net van dat het heel warm is. Want dan zweet ik me altijd kapot. En dat vind ik net chill. Want ik zweet op zich wel snel. Maar net zo snel, maar wel. Want ik het warm had, dan gaat het wel troost. Dus maar dat vind ik wel irritant. Ja. Begrijpelijk. Maar ja, dat. Ik had overigens wel een tip voor de mensen die dit interessant vinden. Aluminiumvrije deodorant. Dit is namelijk goed voor die. Komt er geen troep in die. En het is een soort roller. En dat cascapeje op internet. Ik zeg net welk bedrijf, want het is sponsoring dinges. Maar zie ik het gewoon even op. En als dat op die smarst, dan sjonkt die zwit net meer. Ik al sjonkst eerst van een zwit. En toen doet het op. Dan sjonkt ze net meer een zwit. En het is net slecht voor die. Want het is 100% natuurlijk. Wat een goede tip. Ik gebruik ik hem al 3 hier. Waarom jongs dan nog steeds? Goeie vraag. Maar ja, verder, ja, ik vind de winter wel chill. Maar ik had er nooit echt les van. Ik vind het altijd wat chill. Ik vind het altijd super als het op bed leest. En het is echt heel iets zo... Ontwaaien en onderheen. En dat is echt iets van, ja, super. Geen trom met dit. En wat ik super vind aan de winter, is dat dan, zeg maar, de hele tijd iets has van, nou, je nou aan wil sneeuwen, En dan juist het al een beetje. Vroeger weer vooral een dikke verrassing. Maar nu is het gewoon in één keer... Of ja, nou is het net meer een verrassing, want toen wist het al 2 dagen van tevoren. Of 2 weken. Maar dan wist dus meer aan wekker. En dan is het in één keer... Masserspoetensje, Harry, masserspoetensje. En dan just er het raam, alles is wit. Ja. Super chill gevoel is dat. Ja. Ik had eigenlijk altijd het gevoel, ik weet niet dat het zo is, maar ik had altijd het gevoel of is de eerste sneeuw komt altijd op mijn snee. Ja? Ja, ik weet net waarom. Maar van mijn gevoel is dat altijd zo. Maar goed, oké. Dus doe vies eigenlijk de zomer wordt chill, winter wordt chill. Dus hoe ik het nou interpreteer, neutraal. geen les van een winterdip. Ja, maar ik vind het wat chill onder de summer. Dat is gewoon korte broek en zo. Ja. Minder klein. Ja. Maar ik vind het ook wel wat chill om die dan lekker dik te klaaien in de winter. Het had beide voor- en nadelen. Ja. Maar het is nog net echt dat wie een seizoen nou echt... Heet dat een seizoen? Ik ga terug naar de volgende vraag. Is het goed? Ja. Nee, de volgende vraag is... Ik ga wel eens een winterdip aan en of ga momenteel een winterdip. Of een herfstdip. Herfst. Ja. Nou, dat ga ik wel eens aan, ja. Ja? Ja. Tell me more. Nee. Dacht net? Nee? Ja, ik ken wel. Ja, maar zou weten, het hoeft net. Ja, dat maakt me niet uit voluit. Ik ben eigenlijk wel heel open hoe alles. Oké. Ja, ik heb wel een paar hier winterdipjes aan. En dat wie dan ook. Maar ja, ergens, omdat gewoon... Ik zit gewoon in een neerwaartse spiraal. Want ik hier dus geen werk. Of net een prutte uren op het werk. Dus alle dagen dat ik dan vrij weer lijk op bed. De hele dag.
te niks. Lekker. Ja, nou ja, nee. Oh, Want toen was het warrig, jongen, ervan. En uiteindelijk doe hij geen conditie meer. Als dan wel een keer even betiert uit bed maast, ik wie gewoon beroerd meer eens. en waarom gang zo net uit bed? Je zin. Ik kreeg mezelf net aan. Het lijkt wel lekker. Nou nee, ik hier gewoon geen reden om uit bed te komen. En ik kreeg mezelf gewoon net zo vier om uit bed te gaan. Maar dat is echt wel weer ergens begang, natuurlijk. Mhm. Want ik had een depressie aan. Oh, 3 jaar. Dat wie, dat wie ik wel kut. dat snap ik. Licht uitgedrukt. Maar ja, uiteindelijk ben er een paar winterdiepjes van oerbleun. En dan had ik denk 2 jaar. Of ja, 2 jaar denk ik, of 3 jaar. Toen wie het in februari. En toen zei ik ze dus met hem: hey, ik ga geen winterdip gaan deze winter. En toen wie het door. Oké. Ja. Maar waar kwam die depressie bij dan precies? Ongeveer? Wat viel dus dan bijvoorbeeld? Ik viel niks. Niks. Oh. Dat klinkt echt goed. Nee, en ik denk dat dat een beetje gevaarlijk is. Want het enige, als ik een keer wat vielde, dan viel ik me gewoon, meh. Viel ik gewoon meer viel ik net. Is er geen zin in dingen die is normaal wel leuk vond? Nee. Nee? Ik wie echt, ik had echt wel, ik deed dus een opleiding en daar ben ik mij stapt omdat dat mentaal net boer. En Welke opleiding? maatschappelijke zorgverzorging IG. Oké. Maar het is, toen is dat wat ontstingen. Toch meerdere factoren. En dus men zegt het al langer onkom als dat ik het zelf onzeg kom. En toen wie het echt, ik moest gewoon heel daar googlen. Gewoon het enige wat ik die op een dag googlen en sliepen. En meer die ik net. En ik hier geen werk meer, ik hier geen squallen meer. Dus ik hier wel werk. Maar daar werk ik alleen nog waasjonnes. Dus daar had dan ik net heel veel aan. Nou, oké. Maar uiteindelijk... Maar, maar toen viel die dus net zo chill. mhm. En dan ben er toch gedachten die door die heen gaan waar ze toen tankst. Ja. Waar komen die wij dan? Of waar gaat dat hoe, bijvoorbeeld? Ik ging me hier wel in de voorbereiding in eigenlijk. Nou ja, op zich kan ze gewoon een denken, toch? Dat is dan erg. Het is ook wel een rijmlijn. Nou, Toch? ja. Ik wie Santje. Alles ziet in. Het woer net. Nee. En elke keer als een oplossing hier is, dan weer het eigenlijk heel erg interessant om daar op trots te gaan. Nee, en dat ging meestal om in de gang deed. En toen dacht ik, van wie had het al net zo zin meer. Wat iedereen het al deed. En alles is kut. En uiteindelijk dacht ik, ik kon echt alleen maar negatief denken. En als nou iemand haast die dan zei van, stel die net zo aan. Doch gewoon wat. Boeien, waar maken ze druk om? Ga ik wel gaan. Waar denk je dan om? Want iemand zei iets. Is dat irritant? Snappen ze die dan net? Of snappen ze hem wel? Ik ben er al... Ja, aan de ene kant snap ik hun wel. Want ik ben altijd heel... Toen ik? Weet ik net. Nee, ik ben dan wel boos. Want dan dacht ik, doe wist niet eens hoe ik me viel. Hoe kist toen dan zeggen dat ik me net onstellen had? Terwijl het toen net in mijn secondes is. Maar ergens vind ik dat dan echt wel weer een beetje dat ik denk... hoe zei ze dat? Nou, dat ik mezelf... zelf medelijden. Oh ja, oké. Zo van, doe wist niet eens hoe ik me viel. Dus hoe zou ik dat dan zeggen? Want ik viel me zo zielig. Terwijl het is net echt zelfmedelijden. Maar ergens echt wel. Maar ik had dan wel dat ik dan ook echt boos werd op diegene van, door even net zo dom. Ik viel me zo, daar ken ik niks van aan. En dan weet het, dan was misschien medicine nemen. Of misschien was dan even op normaal tijd van bed komen. Of misschien was dan op normaal tijd sliepen gaan. Of misschien, terwijl alles je maakt automatisch. Want ik slipte lang uit, omdat ik Jannes let slipte. Beter dat gewoon het hele ritme draaide om, mijn sleepritme. En als die sleepritme al niet goed is,
dan best al... Ja, dat is kut. Ja, dat nekte hij al sowieso. Ja. Maar oké, maar dus eigenlijk komt het gewoon op del. Dat du had gewoon een periode meemaken waarin dat het net echt gezegd is om er wat van te meiden, zeg maar. Mhm. En dat mensen er wat van voelen, dan is het gevoel dat ze net echt begrepen worden, omdat hun die toch net begrepen. Nee. En het boeien die eigenlijk, ik kent echt zo heel veel om begrepen te worden, of wel of net of zo. Want ja, boeien, wat maakt het ook uit? Ja. Dus doe die er wat. En hoe best er dan precies, hoe is dat nou? Want toen zei het, op een gegeven moment is geen winterdip meer. Dus hoe... Nou, ik ben daarvoor... ik ben eerst naar de huisarts gegaan. Dat waar ik eerst echt net. Want, nou ja, dat is ook... Het is eigenlijk ook wel schaamte. Nou ja, want nadien was zich zo veel. En toen was ik helemaal net dat mensen die in de wachtkamer zitten zien. Bij de dokter. Mhm. Eerst ben ik nog bij de praktijkondersteuner geweest. Bij de huisarts. Mhm. En dat wie dan in en die koers dan mij praten. Bij de huisarts dus. Maar dat wie niks van mij. Want die kwam mij een ding. En dat wie dan grip op je dip. Oké. Grip op je winterdip. Ja, nou, als je dacht dus is dat het een winterdip weer. Mhm. Nou, het wie net een dip. Het wie een behoorlijke koele, zeg maar. En dat wie dan grip op je dip. Oké. Grip op je winterdip. Ja, nou, als je dacht dus is dat het een winterdip weer. Mhm. Nou, het wie net een dip. Het wie een behoorlijke koele, zeg maar. Maar dit is het net. Dus toen ben ik naar Boetenpast gegaan. Naar de psycholoog. Daar ga ik praat en opdrachten in. En uiteindelijk ga ik daar echt wel een prut aan gaan. Mhm. Alleen nog ergens vond ik het echt wel eng. Want doe hier is wel een soort houvast. Zeg maar, bij zo'n praten. Eerst doe je het 1 op 1 en uiteindelijk ben ik nog in groepsessies gegaan. Dat vond ik echt... Oh, dat ligt me kut. Ja, dat was zo eng, Dat jongen. ligt me Eerst. echt vreselijk. Maar uiteindelijk is het heel motiverend. Als het, nou ja, dan is mij een stuk of 6, 7, 8. Het is vet motiverend als dan iedereen just en dan komt voor 2 weken weer. En iedereen had zijn doel bereikt of zo. Mm. Dat is echt super. Want dan daar kreeg je zelf ook een beter gevoel van. En ze zitten in hetzelfde schuitje. Ja, dus toen kist echt wel heel goed. Ik kom net uit mijn witten, Nou, joh. nee, ik zit gewoon rustig. Gewoon, nee. Er wie een prutte ervaringsdeskundige om die heen. Mhm. Bij trouwens die sowieso net linnig viel dus. En... En Mason die hetzelfde meemaakt. Nou. Ja, Oh, dat ben ervaringsdeskundige. ja. Dus Oh, eigenlijk... sabbedoest. Ja, dus het is gewoon heel fijn om zo'n groepstherapie te doen. Maar ergens ook wel heel eng als hij dan klaar is. Mhm. Want op een gegeven moment, dan is het nou niet. Ik denk dat je er wel best. Ik denk dat je die zelf wel rest. Mhm. Ik denk net dat je deze therapie nog nodig hebt. En dan ga je naar huis, jongen. En dan kom ik thuis. Huilen. Oh? Want ik vond het zo eng dat ik nou dan dus eigenlijk er alleen nog van stierf van mijn gevoel. Mm. Maar het had nu wel echt geholpen. Want ik ga nou wel... nou ja, ik wil dat ik dingen net dwadden in het leven. Oké, maar dus het komt er gewoon op del. Dat als dus mijn oorendroegjes praten, dat kan wel een hoop helpen om die uit dit soort dingen te krijgen. Zeker. En ik vond het echt altijd wat sceptisch. Want ik dacht, ja, praten. Wat helpt praten nou? Maar praten is echt de key. Mhm. En misschien een beetje medicine. Maar Maar vol prappen met drugs. ja, nou ja, ik ga wel medicine gaan. En dat is echt wel weer een soort traject. Dat is dan echt weer uitvinden maar welk medicine dat waar die werkt. En dan gaan we gewoon die netwerk. En dan gaan we gewoon naar medicine beginnen. En dan gaan we opbouwen. En dan gaan we opbouwen. En Ja. nou ben ik clean. Ik doe nou alles op mijn eigen kracht. Maar Nice. daarin wie ik wel heel eigen wie is. Want ik hier dan medicine. Ik boel graag medicine. Uiteindelijk hiek die medicine. Nou, geen discipline in die medicine nemen natuurlijk. Dus dan moest ik elke dag onbepaald iets op de medicine nemen. Want dan moet er een bloedspiegel komen. Zodat die medicine op zijn best werken kunnen. Oh ja. Die ik dus net. Nou, Dan zei ze mij, hast die medicine van En dan zei ik, ja, hiek net. Nou, daar had ik mezelf wel helemaal mij. Maar dat wie ik wie gewoon puber. Ik wie gewoon irritant en eigenwies. Ja. Uiteindelijk dacht ik, opratten maar die medicine. Ik ken het zelf wel. Mhm. Nou, dat werkt averechts. Oh. Dat is echt net een aanraden. Als je van medicine na was,
hoe leest dat dan? Maar diegene van waar ze medicine krijgt. Mhm. Bouw het aan. En dan kist het inderdaad op eigen kracht. Maar doe kist het net als in één keer cold turkey kaps mijn medicine. Want dat gaat net goed. Oké. Maar even voor de duidelijkheid. Want dit onderwerp heet winterdip. Maar doe haast het nou wel gewoon over een depressie, toch? Ja. Ja. Dat staat gewoon aan haast. En dat is er nou eigenlijk wel in de bis kan. Ja. Maar dan ben ik wel benieuwd hoe ze dan daarop terugsjost. Dat is zeg maar fixed hast. Of haast misschien iets net zo'n die tiert. Dat is gewoon te jong wie is. En dat is het leven te grut zet of zo. Of... Nou, ja, ik weet het net. Ik vind het heel lastig. Want aan de ene kant denk ik wel... nou is het makkelijk praten. Achteraf. Ja. Dat ik denk van... wie gewoon uit bed gaan. Maar ik weet dat net zo makkelijk wie. Want dat het zo makkelijk wie, dan hier ik dat wel dienen. Het wie gewoon alles zie het zin. Van mijn gevoel. Dat wie misschien helemaal net zo. Maar alles zie het zin. En dat had eigenlijk wel wat impact gehad op uw gezin thuis. Dat wie ik wel pittig eigenlijk. Vooral van bijvoorbeeld mijn zus of van mijn broer of van mijn mem. Dat is mijn gezin namelijk. Ja, ik wil het omschrijven. Maar dat is wel, dat had wel... Die kat hier er verder niks aan, die wie daar boeten. Ja. Die er allemaal boeten. Die vond lekker dat ik altijd thuis weer. Altijd weer op een bank. Ja, een beetje aaid worden. Ja. Maar nee, dat had wel bepaalde druk uitoefenen op het gezinsleven. Dat wie wel... dat vond ik wel echt heel naar. Vooral achteraf. Dat ik denk van... dat viel ik wel ergens weer als een soort schuldgevoel of zo. Dat ik dan denk van... dit had ik hun ondien. Terwijl ik weet dat ze dat net zo vinden. Want ze weet eigenlijk dat ik er net niet ontwang hoef. Want dat ik het... Mijn zin die... Dan wie het een overhaal was. Maar ik die het net mijn zin. Dus... Ja. Ze nemen het me totaal net kwalijk. Dat weet ik. Dus daar ben ik wel dankbaar voor. En ze hebben me echt heel wat geholpen. Door die tieren. Zonder hun hiek het ik net kent. Want ik moest het wel in gedaan uiteindelijk. Maar zonder hun hiek het net kent. Dat hun altijd bij me blijven. Mooi. Thanks. Maar, want zo, ik had zelf net echt per se... Ik ben nooit depressief geweest, maar ik kan wel eens een keer een minder gaan of een minder weekend. Maar ja, dat had iedereen wel eens. Ja. Vooral als je jong bent, dan wist je helemaal niet hoe de wereld in elkaar steekt. Dus dan is het alles veel te serieus nemen. Of juist net, of weet ik het. Maar misschien komt het ik wel, dat soort dingen. Omdat die een soort van... Ik merk dat zelf bijvoorbeeld heel erg. Dat mensen altijd een bepaald idee hebben hoe iets moet wezen. Dus... bijvoorbeeld zij zouden eten. Dat is heel normaal. Maar als je zegt van ik iets aanhoren word, dan is het heel gek voor sommigen. Die zeggen dan van dat kan echt niet. Maar zij zouden eten. Ja. Terwijl wie ben een van de weinige landen die dat doen. Dus dan is het gewoon helemaal, dan ben wie juist eerder raar dan andersom. Alleen als je dus op die manier naar je leven shows van nee, doe maar zij zouden eten. Want als het 4 voeren dus of zo aanhoren, dat is raar. Ja. Hoe dit steent zien horen. Dus krijgt of gaat er dan wat mis? Ja. Ja. Dus als we dan die nieuwe leven indeelt in dat alles op een bepaalde manier mat, dan wordt het ik vet lastig. Omdat ze maar de hele tijd nadenken van dit had ik alweer fout in, dit had ik wel goed in tenminste. Maar eigenlijk ik ben net helemaal geweldig. En als je dat vooral als jonger bent, dan had die ouders natuurlijk al die dingen en die vertelt hoe het werkt. En die vrienden, die had ik al je manieren hoe het ding werkt, omdat hun ouders weer helemaal oorstinken als die ouders. Ja. En op een gegeven moment is het een dikke mengelmoes van hoe alles werkt. En du hast zelf eigenlijk geen idee. Vooral als het net zelfverzekerd bent of dus goed in je vel is, dan haast al helemaal zoiets van ik luister maar naar een oor. En als iedereen wat oor zei, dan snapt ze er op een gegeven moment helemaal geen moer meer van. Nee. Dus dan is het misschien wel logisch dat sommige mensen helemaal in de waarheid van wat maak ik nou? Ik denk dan juist meer van Iedereen zit het in als is het verkeerd. Terwijl op een andere manier is het net per se verkeerd. Ja. Maar dat is gewoon een andere manier. Waar troost ik, die wij leidt ik dat dromen. ja. Maar ja. Maar ik heb bijvoorbeeld zelf wel heel vaak dat ik denk toch wat net is hoe het jet. Bijvoorbeeld mijn Friesk, goed voorbeeld. Klapt ik er niet een moer van. Nee. Alleen het is wel, wist. Ik had er op een gegeven moment denk ik gewoon kleer mee. Ik weet niet hoe het maat. Of ik weet het misschien wel, maar ja, daar ben ik net mee bezig. En oren ding, ik ga net echt per se een goed voorbeeld of zo, maar mijn kunst bijvoorbeeld, had ik wel mijn eigen manier maar uitvoeren. Het zal waarschijnlijk het klappen of, maar ja,
wat klopt dan wel? Wanneer klopt iets wel? Ja. En ik merk wel om mezelf, dat hoe meer ik dat loslaat, hoe meer ik eigenlijk gewoon accepteer dat ik het op een andere manier doe dan het stoer doorst of iemand oors. Mhm. En hoe meer ik accepteer dat iemand ze me zei, nou waarom doe je het op die manier? Dat jij helemaal net. En dan is het gewoon, oké, dit is heel wel, zeg maar. Ja. Ik let me daar even, dat is gewoon, ja, soms doet het me wel wat, maar over het algemeen dan accepteer ik gewoon, nou dan ben ik maar wat oors. Ja. Maar ja, want een oren manier is net per se fout. Nee. Maar heel veel zit dat inderdaad wel zo. Maar als je echt worst zoals iedereen doet, en doe worst iedereen nee, of doe worst het goede waan in hollen, Mhm. dan snap ik wel dat is op een gegeven moment helemaal negatief je sting. Van, ach, ik ken het net, ik doe het weer verkeerd, of ik ken het net, of is ik nog 2 keer. En Nou, dan, ik doe het weer verkeerd. ja, maar dan snap ik wel dat het helemaal in de war te rekenen en dat het op een gegeven moment depressief is, want ja, ik ken niks meer goed aan en het boeit toch niemand. Maar ja, meestal ben ik nu van het zie ik een beetje hypocriet, soms onbewust. Dus dan denk je dat ze het goed doet en dan opeens hebben ze een heel horen moed en dan doet het opeens weer verkeerd. Ja, maar ik weet ik net wat officieel zo'n een depressie bij komt. Maar dat had wel altijd meerdere factoren. En ik denk wel dat de druk van Sint-Wurg, sowieso de druk van social media, dat iedereen een zogenaamd perfect leven had. Wat dus net zo is. Werkdruk, wat van mijn gevoel steeds hoger wordt. Of nou ja, wat ik dat iedereen dat vindt, dat het steeds hoger wordt. Dat pensioenleeftijd het steeds ouder wordt. Dat zijn wel al je factoren waar mensen dan druk van krijgen. Wat ze misschien in hun dagelijks leven er net bijbroeken kunnen. Omdat ze al bij meerdere dingen te meiden houden. En dat sommige dingen gewoon, dat is dan de druppel. En daar kist dan gewoon niks aan man. Maar er zit net van niks een hele lange wachtrij bij de psychologen. Dus ergens gaat er iets mis. Wat dus waarschijnlijk, nou ik weet net of we dat meisje aan voorkomen kennen. Want uiteindelijk zit het in zien hollen. Ja, misschien is het ook wel goed dat er zoveel mensen naar psycholoog kunnen. Want praten is goed. Ja, maar sowieso op squallen leerst er natuurlijk ik helemaal niks aan doen. Nee. En dat, nou ja, dat is dan blijkbaar zo. Maar dus dan snap ik wel dat ze dan maar ze dus zelf uitvinden. Alleen dat is hetzelfde als als iemand zei van leer die zelf even tekenen. Ja. Nou, aan het begin dan kan je natuurlijk voor geen meter tekenen, dus het zal nooit lukken. Mhm. En dat zal een paar maanden zit het dan net super realistisch wezen. Ja, het kan wel, maar dus als je maar leren om een soort van jezelf te houden of om goed in die foutebloer zitten of net ervoor ding te serieus nemen. Als dat maar leren hoe ze dat doet, dat zit ik het goede aan. Dus dan bloeit het gewoon in een soort cirkel de hele tijd verkeerd in hollen. Ja. Want er is namelijk geen goed antwoord. Nee. Wat mijn rekening wel is, dus op squalen leer rekening, zeg maar. Ja. Maar wat ik wel ha, is een tip voor mensen. Jan Geurts. Verslaafd aan denken. Of je gewoon die video's gewoon. Dat is ook wel heel interessant. Omdat die man leidt eigenlijk gewoon uit. Hoe hersens werken. Nou ja, hoe die gevoel werkt. En hoe je eigenlijk constant verlangst naar bevestiging, zeg maar. Mhm. En iedereen zei wel van, nou, ik had dat net. Maar denk er maar zo nee, dat als tu een Janne op stap gist en du worst bier drinken, of du worst geen bier drinken, en iedereen om die heen zei, pak gewoon een bierke, en uiteindelijk pak dat bierke wel, is dat ik een soort van bevestiging vreeg je van, ik wil het toch bier, of dan vinden ze me net chill. Misschien een beetje een vreemd voorbeeld, maar zo ben er wel meer dingen. Du haast eigenlijk in alle dingen ziet iedereen bevestiging. En als du gewoon accepteert dat die bevestiging net nodig hast, maar dat ik gewoon die zelf ook eens redden, dan ik denk dat een heel veel psycholoog-wachtrij scheelt. Dus ja. Ik heb een tip. Oeh. Wandelen. Oké. En dat is misschien dom. Of nou ja, sommige mensen vinden het dom. Maar het is bewezen, terug de professionals, dat minimaal 15 tot 20 minuten wandelen en afsporten, wordt er een gelukshormoon in die holle onwakkeren. Serotonine, dopamine en endorfine. Wij trouwen als het dus gelukkiger was. En als dat elke dag doet, elke dag 20 minuten rennen. Gewoon een liedjesblokje om. Muziekje om. Of vrij even een vriend of vriendin of ouder of broer of zus. Of als het ingen haast, nou ja, dan goes lekker linnen erin. Heerlijk. Die hoen. Wat vaak ik wel mee. Ja.
Maar dat is echt een aanrader. Want doe zit het net na 1 keer al vernemen. Maar als toen een week elke dag erin bent, dan viel die oprecht beter. Mhm. En ik ben het levende bewijs. Want dat had ik niet. En in de coronatijd had ik ook... hier is een app. Ik weet net dat die app nou nog bestaat. Kan ik wel even zien. Maar dat wie ook voor de mentale gezondheid, geloof ik. En dat die app hier het ommetje. En dan koest punten verzinnen. Dus eigenlijk, Ommetje. ja, van de Hersenstichting. Welkom, oké, zeg ik het even snel voorlezen. Welkom bij Ommetje van de Hersenstichting. De beroemde wandelapp die jou helpt om van wandelen een leuke dagelijkse gewoonte te maken. Voldoende beweging is namelijk heel belangrijk voor je hersengezondheid. Wandel alleen of samen met vrienden, familie en collega's. Verdien XP, medailles, badges en spaar de hersenweetjes van hoogleraar neuropsycholoog Erik Scherder. Stel een persoonlijke weekdoel in. Wandel met of tegen de rest van Nederland. Of zet alle speciale functies uit en wandel puur voor jezelf. Mhm. Al meer dan 1,7 miljoen Nederlanders hebben de app gedownload. Dus, Ja, dat loopt dus eigenlijk nooit. Hè? Dat denken van, jeetje. oké, Dan maakt toch wel iemand kennen die dat had. ik had het. Ja, oké, maar ja. Goed punt. Maar in de coronatijd wie dat echt een hype. Maar als je wist, ik ga nou even iets anders. Maar dat is motiverend. Ja, snap ik. Maar wist wat het mooie is? Doe was die punten, ja, die medailles, die badges. Die kreeg pas bij minimaal 20 minuten rennen. Als toen minder dan 20 minuten erin is, weg. Kreeg Ja, maar niks. zo, weet je wat ik nou merk? Doe haast dus eigenlijk alweer... Bevestiging nodig van die app. Ja. Ja, Dus doe ik eerst nou rennen, net omdat je denkt van ik wil me goed veel, maar ik wil die punten haast is maar. ja En maar als je die ergens... punten net kreeg, dan denk je, ja, ik ga nog een keer bij hem rennen, ik ga morgen bij hem. Ja, maar doe haast dan toch alsnog... Ran. Ja, Ja, dat doe is haast weer- hetzelfde mij. Ja, doe haast wel ran, maar Doe haast gewoon win-win. dat is een beetje hetzelfde als ik wil je het even stil wezen. Of ik wil jij het een alleen gewezen, even stil, even rustig, ik weet niks om je heen gaan. En dan volgens dan zegt televisie, radio en alles. En dan denk ik, ja, wees dan ik gewoon eens stil, zeg maar. Je eens Ja. 4 minuten stilzitten, probeer eens maar eens tjinwurg. Want ook eerst met 10 doe ze stil. En we kennen het zelfs nooit van. Want ik nou even een tijdje niks is. Nou, je zal denken, wanneer gaat er wel wat zitten? Ja, En wat bedoelt hij mij? En Oké, en nou, ik snap met het idee. eigenlijk Iedereen vind is, ik het ergens ook wel lekker. Maar ja, maar iedereen is zeker alweer een reden waarom had ik nou, wat wil ik je nou mijn zitten, zeg maar. En dat Ja. is mij al lust, hè. En eigenlijk doet niemand dus een keer dit. Eigenlijk krijg ik heel even stil, maar toen dacht ik met nou even van, wat is er nou de bedoeling van? Ja. En dat is best wel gek. Ja. En hoe langer als dat traint, hoe meer als toe in die goed in die veld zit, omdat je die zelf net meer leert om constant iets te wollen. ja, en dat is dus eigenlijk die zelf trainen en die hersens trainen. Ja. Maar ik denk dat dit voor Friesland een beetje te zweverig is. Maar dat is mijn aanname. Ik weet het net. Misschien dat mensen juist nou mijn orenblik ernaar sjurren en dat ze juist denken van, oh, misschien moeten we even een keer wat een beetje oorsdrasje. Want ik vind het namelijk een heel belangrijk onderwerp. Want het leven is net altijd zonneschijn en maneschijn. Wat? De wat? Zonneschijn en maneschijn. Rozengeur en maneschijn. Zonnegeur en maneschijn bedoelde het. Ja, Of nee, manengeur en rozenschijn. ja, zonnig. Wat? Roze, Nou, oké, ja. wat is nou rozengeur en maneschijn? Rozengeur en... Manengeur en rozenschijn. Ja, toch? Het leven is net altijd maar manescheur en rozenschijn, Reni. Soms zit ik zin. Soms zit ik even een keer radij. Ja, nou, lijkt is wel even goed. Ik heb trouwens wel een tip, maar controleer dit wel even voor jezelf. Ja. Vitamine D. Als je nou een winterdip denkt, ik veel meer gehad en ik ga je zin in. Ik ga nou wel zin in een zomervakantie. Stap mij dat denken. Gewoon op vakantie. En knal even een heel patje vitamine D naar achter. Nee, ik Ja. ga even de beschrijving lezen. Maar vitamine D helpt. Ja. Controleer het wel, want ik ben geen arts. Maar controleer het wel. Ik denk dat iedereen inmiddels dit wel weet. Maar eens proberen. Doe kist dus gewoon supplementen keepje. Vitamine D supplementen. En als die dus te min haast, dan is dat dus handig als je supplementen neemt. Oké. Nou ja, probeer dat. Zie ik je er wel in Simpele op. tip. Simpele tip. Simpele tip. Oh, simpele tip. Ja. Ja, nou ja, ik denk dat we hier al heel veel over praten. Hè? Ja, nou, dat wie 2 op de 100 meesten gaat trouwens weer tip. Net vallen dus.
Nee, Maar maar ik wel. ja, ergens Want dat ben van mij wel 300.000 of zo uiteindelijk. Nog meer. in Nederland. Ja, misschien wel meer. Ik kan Ja, het rekken. Je kan de rekkentoets nooit tellen, dus het maakt me net vrede. Nee, maar ik denk wel... ik denk dat er misschien wel meer binnen, hè? Sowieso. Hast toen nou een winterdip? En hast je wat onhaan? Ja, let het even Ja, weten. let hem witten. Maar ik Let anoniem. sowieso iets witten. Van, Maar ik anoniem. Ja. Ik weet net hoe. Nee, maar ik vind het wel echt een belangrijk onderwerp. En ik vind dat we hier met z'n allen meer over praten moeten. Want praten helpt. Echt oprecht. Ik vind het echt wel... ik vind het echt een belangrijk onderwerp om te praten. Want doe wist net waar het in je mij zit. En als er erop praat, dan komt ze misschien achter. Wat er als diegene helpen kist. Of dat van diegene überhaupt praten al oplucht. Dat is net, dat er net iets hulp nodig gaat, maar dat praten alleen nogal helpt. Mhm. Dus ik vind oprecht praten roeien. En dat klinkt heel dom misschien. Maar ik vind sowieso in onze generatie wordt er te min op praat. Mhm. Er wordt wel steeds meer op praten. Want als net vroeger is, toen werd er helemaal niet op praten. Dus op zich gaat het wel de goede kant op. Maar er zit alsnog een soort taboe op. Of schaamte of wat dan ook. En ik vind dat zonde. Want Ja. ik vind dat iedereen zich gewoon gelukkig veel maat. Mhm. Of net mat, maar dat iedereen verzint om gelukkig te wezen. Dat sowieso. Maar ik als man even iets sissen of zo? Dat man over het algemeen net zo heel volle praten. En, Nou ja, man, ben er net heel goed in, nee. Nee. Maar dat is ook, volgens mij is dat nog een groter taboe onder de man. Haast ik als vrouw een vraag om mij, als man, wat ik een keer maat sissen? Of wat man een keer maat te sissen? En het sissen gevoel überhaupt, maar gewoon iets specifieks. Ga je met mij de man, zeg maar, als vriendengroep, wel eens over mentale gezondheid? Jawel. Ja? Jawel. En hoe gaat dat? Het is soms wel eens oppervlakkig, dat het wat oppervlakkig bloedt. Maar ik had bij sommige mensen, kijk wel eens, bijvoorbeeld mijn kaart van vorige week. Had ik wel eens een keer echt heel legit gesprekken daarover. Oké. En Dus van Jim is het net echt een taboe. nee, dat boeit me sowieso net zo voor. Mij is altijd wel Ja, sissen. maar doe is altijd wel goed erin. Oké, we maken het waarom. Maar doe haast dat dus wel. Nou ja, ik ben net echt een prater per se. Mhm. Ik al zit wel in deze podcast. Maar ik kijk me gewoon wel alles vregen. Het boeit me net. zeg Dus wel maar. iepen. Kijk, ja, het maakt het me net zo heel veel uit. Als het maar net dom moet dus. Nou, ik vind het wel een challenge voor iedereen die dit luistert. Praat even met die vrienden over je mentale gezondheid. Ja, nou ja, doe het net uit het niks. Nee, maar gewoon vreeg je gewoon een keer hoe het mij in gaat, oprecht. Ja. En Ik mentaal. als tip zoek ik dan je aan van als iemand hoe het iets had. Bijvoorbeeld als toen zei van, ik zit er wel eens een keer mee of zo. Zit dan eens gewoon eens een keer, haast er wel eens een winterdip aan bijvoorbeeld. Ja, Of, weet ik veel, of hoe is er mij om? En dat diegene dan zei, oh nee, dat boeit me niks. Ik had er nooit les van, ik kan er nooit les van. Nou, bullshit. Ja, had ze echt wel les van. ja, iedereen had wel eens een minnendij. Ik lees alleen maar een minnendij. Het is gewoon... doe maar het gewoon bespreekbaar meidje. En schaam je die er net voor. Want het is echt net iets om te schamen. Want het ligt alleen maar op om te praten. Ja. Mijn stem van Ben aardig broekt in deze podcast. Bedankt voor het luisteren van deze aflevering van de Winterdip. Ga je nou ook eens les van de winterdip? Let het dan even wetten Vervelend. in de comments. Of net. Want misschien blijft het alsnog een beetje een taboe. Nou, bedankt. En tot volgende week. Later.